Hallo visvrienden. Het zelfgieten van zeelood. Wat ik daar gebruik is een kookplaatje, een steelpannetje met lood, een paar goede handschoenen, een klemmetje, een lijnklemmetje en pollepel voor het loodgieten. Oh ja, en natuurlijk een waterpomptangetje. Ik heb hier een malletje van 200 gram, dus en die ga ik dat laten zien. Doe eerst een haakje erin, dat is voor waar je wortel aan komt. Dan doe ik hem dicht. Hier heb ik aan de zijkant, doe ik daar een paar pennetjes in. Als je die malletjes koopt, die krijg je erbij. Dat zijn zulke pennetjes. En hier doe je er ook eentje in. Dan doe ik er een lijmklemmetje op. Zo. Even mijn handschoentjes aandoen. Doet het lood smelten in een goed geventileerde ruimte. Of liefst buiten onder een afdakje. En zorg in ieder geval dat je ouder bent als 18. Anders moet je een volwassene bij je nemen. Oké. Wat ik nu ga doen is, ik ga hem volgieten. Zo. Snel gieten, zo. De rest terug gooien. Mooi. Nu ga ik die pennetjes weer uithalen. Die twee. Een beetje draaien en trekken. En dan komt hij al. Nou, de ander nog. Dat is twee. Oké. Een klein beetje los. Dan gaan we hem openmaken. Oké. Even een tongetje erbij om het los te halen. Zo, en hier heb ik hem. Dit is 200 gram. Deze leg ik ook hier even neer om af te koelen. Het loodje van 200 gram is koud. Wat we nu eerst gaan doen, dat is deze eraf halen. Dat doe je met een waterpomptang. Je houdt hem vast en je gaat met het loodje draaien. Zo. Even de vuil eroverheen. Dat is een beetje ruw. Oké, dat is goed. Dan hebben we twee van die plaatjes, een lange en een korte.
Die krijg je bijgeleverd bij een malletje. We gebruiken, nemen eerst de lange. Hier heb ik een anker, die doe ik hierin. En dan pak ik de lange. Die doe ik dat het die anker hier tegenaan. Tegen het loggetje aan en dan buig je hem om. En doe je met de andere precies hetzelfde. Gewoon even ombuigen. Zo. Dan neem je de volgende. En dan doe je precies hetzelfde. Tegenaan. Tegen je loodje aan. Ombuigen. De ander. Tegenaan. En ombuigen. Oké. Kijken of ze een beetje in de richting staan. Anders moet je even buigen. Zo. Dan heb je van die pijpjes. Holle pijpjes zijn dat. En die schuif je hierop. En dan gebruik je hier de korte voor. Ook gewoon er tegenaan. Zo. En dan buig je hem naar die toe. Oké, even draaien, sorry. Even zo. Tegenaan en naar je toe buigen. Dat is één. Eerst een pijpje erop. Tegenaan. En naar je toe buigen. Doe je bij de andere, doe je dat precies hetzelfde. Ook gewoon er tegenaan. En naar je toe buigen. Deze doe je ook zo'n pijpje eerst. Er tegenaan. En naar je toe buigen. Zo. Dan, als je dat hebt gedaan, knijp je ze even naar elkaar toe. Zo. Deze ook. Nou, en dan is die klaar. Je kan ze nog altijd even checken. Kijk, deze moet ietsje dikkend op. Nou. En dan is je loodje van 200 gram is klaar. Dus die gaan zo uit het zand vandaan. Als je kracht erop zet. Heeft u naar aanleiding van deze video nog vragen, opmerkingen of een idee? Neem dan contact op via de website destrandvisser.nl. Veel plezier met het maken van een 200 gram zeelootje. En tot ziens.